Goeiedag iedereen. Ja, besparingen, dat doen wij natuurlijk ook. Maar even om te tonen op gebied van het ontbijt. Dus het ontbijt voor de volledige week, want ik eet wel ontbijtgraden, kost mij 5 euro. Dus 5 euro budget nodig voor één persoon om te ontbijten gedurende 1 week. Ik ga je even tonen uit wat dat bestaat. Is ook wel al te zien via short video's, maar nog even interessant. Zo, de ontbijtgranen. 15 porties met een doos. Ik ga nu even iets meer rekenen voor het tarief. Het is minder dan 2,50 euro voor zo'n doos. Dus dat komt op een 15 cents per portie. Witte druiven die er nog bij komen, walnoten, en natuurlijk ook de toevoeging van de melk. In de ochtend, het is wel redelijk fris, nu heb je wel zachte temperaturen, 18 graden hier. Een koffie of een thee, ik zal nu een thee nemen. Dat komt er dus ook nog bij. Dus ik ben tussen de 50 en de 70 cents voor een ontbijt. Maar al 7 dagen, dus je kunt het berekenen, is iets minder dan 5 euro. Dus voor 5 euro per week kan je dus dergelijke ontbijten doen. Is bijzonder voedzaam, sportief. Dus je dag start krachtig en ook wel zeer budgetgericht. Dat is ook wel duidelijk.